Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben weer veel nieuws en we beginnen met een bericht dat er nog geen uitspraak is in de zaak tussen G&M en CMC. Waar gaat het over? Het gaat over de rechter die gisteren heeft gezegd dat de partijen CMC, het ziekenhuis en het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu nog even om tafel moeten zitten voordat er daadwerkelijk uitspraak wordt gedaan. Het gaat om een zaak die het CMC heeft aangespannen tegen het ministerie. Het ziekenhuis wil een voorschot blijven ontvangen voor de transitiekosten en ook een voorschot voor de zorgkosten van onverzekerden. Het gaat daarbij om een bedrag van meer dan 25 miljoen per jaar en ook willen ze dat er een afronding komt van het onderzoek van KPMG. De rechter heeft beide partijen aangehoord en gezegd dat ze voor 20 juni terug moeten keren bij de rechter om te kijken of er wellicht onderling een oplossing kan worden gevonden of dat ze dan willen nog steeds dat de rechter een uitspraak doet. Maar wat hem betreft gaan de twee partijen eerst overleggen om te kijken of ze tot een akkoord kunnen komen. Inspectie waarschuwt voor vitaminedrankjes. De inspectie voor de gezondheid op Curaçao heeft gisteren tegen de bevolking van Curaçao gezegd 2 producten niet te kopen. Het gaat om de producten GAF Plus en Ultra Dolk. U ziet de beelden hier zo. Het zijn vitaminedrankjes en in beide exemplaren is diclofenac aangetoond, terwijl dat niet op de verpakking staat. En dat kan leiden tot onder meer maag- en darmproblemen. De inspectie benadrukt dat diclofenac een geneesmiddel is dat geregistreerd moet worden. Het is dus niet toegestaan om ongeregistreerde geneesmiddelen in te voeren of te verkopen. Tripartiet overleg tussen de eilanden, dat vond gisteren plaats. Elke keer voordat er een interparlementair koninkrijksoverleg, het IPCO, begint, zijn de delegaties van de parlementen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten even in de gelegenheid om samen te praten. Dat hebben ze donderdag dus ook weer gedaan. En daar is onder meer besproken dat ze de huidige stand van de klimaatkwesties in eigen land gaan inventariseren. Hoe staat het met het klimaat? Bij de volgende IPCO op Aruba zal er dan samen worden gekomen. En dan wordt er een strategie ontwikkeld om toegang te krijgen tot de koninkrijksfondsen om klimaatverandering aan te pakken. En zoals gezegd, de tripartietoverleg vond donderdag plaats. Vandaag is het IPCO van start gegaan. En het interparlementair koninkrijksoverleg begint vandaag en eindigt maandag. Op vrijdag, zaterdag en maandag zijn er verschillende vergaderingen en werkbezoeken. Op zondag is het een rustdag. En er staan onder meer op de agenda de volgende onderwerpen: armoedebestrijding, onderwijs, bestrijding grensoverschrijdende criminaliteit, veiligheid en leefbaarheid in wijken. Het onderwerp van de geschillenregeling, dat voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten heel belangrijk is, staat niet op de agenda. Ook is er een werkbezoek aan Amsterdam-Noord gepland en zal er worden gesproken over het Nationaal Slavernijmuseum. Straf voor corrupte agent in hoger beroep heeft een hoofdagent een extra straf gekregen. Het gaat om een hoofdagent Mercelia. Die was eerder al veroordeeld tot 30 dagen voorwaardelijke straf met een proeftijd van 2 jaar en een taakstraf van 120 uur. Daarbij komt nu dat hij de komende 3 jaar niet voor de overheid mag werken. De man heeft misbruik gemaakt van zijn positie. Dat is wat de rechter stelde. Het gaat om een zaak waarbij een werknemer 15.000 gulden van zijn werkgever heeft gestolen. Deze hoofdagent had die zaak in onderzoek en het geld werd door hem bewaard. Toen is hij naar de werkgever gegaan, ze hebben afgesproken in een restaurant, en gezegd: ik wil dat geld lenen. Dus je krijgt het nu nog niet terug, maar later. Maar volgens de rechter heeft hij dat niet op een correcte manier gedaan. Als er dan een correcte manier is waarbij een agent dergelijk geld kan lenen. Eigenlijk is dat gewoon niet toegestaan. Maar het gaat ook nog om dat hij de persoon onder druk zou hebben gezet. En daarom mag hij de komende 3 jaar niet voor de overheid werken. Lagere straf voor Venezolaanse smokkelaars, ik moet het goed zeggen, want het gaat om een zaak die speelde op 25 juli 2022.
Toen zijn er 4 personen aangetroffen die bezig waren met het importeren van 1620 kilo cocaïne. Bij een achtervolging is er geschoten en is 1 van die personen omgekomen. Uiteindelijk zijn dus 4 personen voor de rechter verschenen. De 5e is overleden. In eerste instantie kregen ze straffen tot 8 jaar gevangenisstraf en die zijn nu verlaagd tot 6 tot 7 jaar. Omdat er rekening mee gehouden is met het geweld dat gebruikt is tegen hen. En ook dat de kapitein van de boot de broer is van degene die uiteindelijk doodgeschoten is. De Centrale Bank ziet veel innovaties. Dat is positief nieuws van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Ze zien namelijk veel veranderingen en innovaties in de financiële sector van de 2 landen. Dat leidt tot nieuwe producten, diensten en bedrijfsmodellen, zo laat de bank weten. En het gaat erom, volgens de Centrale Bank, dat er inmiddels op Curaçao al 38 lokale instellingen actief zijn in de financiële sector en 4 in Sint Maarten. Er zijn er ook nog verschillende instellingen die hier niet zijn gevestigd, maar wel diensten in Curaçao en Sint Maarten aanbieden. En daarmee is het een groeiende sector. En de bank monitort de ontwikkelingen nauwgezet en is vooral blij met de ontwikkelingen op dit terrein. We gaan even over naar de break. We zijn zo bij u terug. Tot ziens. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar wordt gevoetbald komende weekend, aanstaande zaterdag. Aruba tegen Curaçao. Nou, Curaçao heeft het in de eerste kwalificatiewedstrijd al heel goed gedaan door met 4-1 van Barbados te winnen. Maar op Aruba wordt er echt wel uitgekeken naar de wedstrijd tegen Curaçao. En de hele bevolking is opgeroepen om te komen kijken op de wedstrijd. En er is ook een speciaal filmpje opgenomen. Dat ziet u nu van minister van Sport Andy Cruz samen met de Arubaanse internationale artiest Jeon. Die hebben even meegetraind met de selectie. Nou ja, ze zijn niet helemaal fit wat dat betreft. Maar het was wel leuk om te zien dat er veel aandacht is voor de wedstrijd tussen Aruba en Curaçao. En het volk van Aruba is uitgenodigd om het team uitgebreid te komen ondersteunen. Dan gaan we naar een heel ander onderwerp, Salut Patour. Dat is een organisatie die medische zorg geeft aan mensen die illegaal op Curaçao verblijven. Ongedocumenteerde dus. Elisa Jansen is oprichter en bestuurslid van Salut Patour. Dat bestaat op 1 juli 5 jaar. De stichting is er voor eerste lijnszorg voor onverzekerde migranten. En het is inmiddels een erkende zorginstelling met ongeveer 20 medewerkers. Waaronder verschillende huisartsen, een kinderarts, verloskundigen, een outreach-team. Het is gegroeid tot een onmisbare schakel in de medische zorg op Curaçao. En in de afgelopen tijd zijn er al meer dan 7000 mensen geholpen. We spraken met Elisa Jansen en vroegen haar naar het ontstaan van Salut Patour, maar vooral wat het precies is. Salut Patour is een stichting die verantwoordelijk is voor een eerste lijn zorginstelling. We zitten op
Cas Chiquito. En daar hebben we verschillende huisartsen, een kinderarts en een verloskundige die alle onverzekerde migranten gratis voorzien van zorg. Zorg, dat is de zorg die ze krijgen die ze anders als ze naar een huisarts zouden gaan ook zouden krijgen. Ja, of naar een verloskundige. Of we dus hebben speciaal een kinderarts, omdat er ook veel kinderen zijn in deze populatie die ook medische zorg nodig hebben. Dan gaat het om onverzekerde migranten. Niet iedereen op Curaçao kent volgens mij Salou Patour. Is dat goed of is dat slecht? We willen het liefst dat iedereen Salou Patour kent. Met name zodat ze ook mensen naar ons kunnen verwijzen die dat nodig hebben. Ik denk dat we op Curaçao allemaal wel mensen kennen die hier zijn en die geen verblijfsvergunning of geen verzekering hebben. Ja. En het is natuurlijk het fijnste als iemand iets mankeert dat ze weten dat ze gratis bij ons terecht kunnen. Maar jullie zoeken niet de publiciteit wat dat betreft? Wat we proberen te doen is dat we echt de straat op gaan. Dat we binnen de migrantencommunity praten met mensen en flyers uitdelen, vertellen over wat we doen. Dat doen we ook wel eens bij buurtcentra. Dan meten we van iedereen die komt, ongeacht of ze van het eiland zijn of dat het migranten zijn, meten we de bloeddruk en de suiker. En op die manier laten we ze kennis maken met onze organisatie. En om wat voor zaken zijn het? Waarvoor gaan die mensen naar de dokter? Alles. Ja, alles waarmee je ook bij een huisarts terecht kan. Dus heel veel mensen met hoge bloeddruk en suikerziekte. Maar ook mensen na ongelukken of mensen met hoofdpijn, buikpijn, spierklachten. We zien ook veel mensen met klachten gerelateerd aan stress vanwege de manier waarop ze hier leven. Dus het is heel breed. Dat kan ik me heel goed voorstellen, want het idee dat ik heb van de mensen die hier wonen zonder verblijfsvergunning is dat het toch best angstig kan zijn. Komen ze wel in alle volle vertrouwen naar jullie toe of zijn ze dan ook bang? Het vertrouwen is gegroeid. Dus in het begin zagen we dat er een paar mensen op een dag kwamen. En die kwamen dan de week daarna terug met 4, 5 familieleden. En die hadden dan verteld tegen andere mensen? Maar er zijn nog steeds mensen die bang zijn om naar ons toe te komen. Of die ons niet kunnen bereiken omdat ze problemen hebben met vervoer. Of ze kunnen bijvoorbeeld niet lopen. Daarvoor hebben we ook een speciaal outreach team. Dus dat is een verpleegkundige die samen met een chauffeur in onze bus die we gedoneerd hebben gekregen, gaat die dan de wijk in om die mensen in de wijk te bezoeken. Hoe is de relatie met de politiek? Zijn die blij dat jullie dit doen? Zeker. We zijn vanaf het begin ondersteund door de politiek. We hebben onze vergunning als zorginstelling hebben we van het ministerie van GMN gekregen. We hebben een goede relatie ook met de inspectie van Volksgezondheid. Al onze artsen krijgen hun ontheffingen. En we zijn ontzettend blij dat altijd is gerespecteerd dat mensen bij ons veilig zijn. Dus dat de immigratiedienst niet naar ons toe komt om mensen op te pakken vanwege het recht wat ze hebben op gezondheidszorg. Dus dat verloopt goed, dat komt ook echt heel goed, ja. Mooi werk en later vandaag rond 6 uur plaatsen we het hele interview met Elisa Jansen. Waarbij u precies kunt zien wat er allemaal zich afspeelt achter de muren van Salou Patour. Maar vooral de hulp die ze geven voor ongedocumenteerden. Dan gaan we nog naar Bolivia, want daar zijn reddingsoperaties aan de gang na het instorten van een brug. Het gaat om een brug bij de gemeente Santa Ana del Yacuma. En er zijn inmiddels, volgens eerste berichten, 8 doden gevallen. Er zijn tot nu 5 lichamen geborgen. En het is een brug die gaat over de Rapulo-rivier in het noorden van Bolivia. Die stortte in nadat een zware vrachtwagen er overheen reed. En die ging naar een inheems dorp met ongeveer 18.000 inwoners. Het ligt allemaal 400 kilometer ten noordoosten van hoofdstad La Paz. Maar de beelden spreken voor zich. Het was een van de weinige bruggen die naar dat dorp met de inheemse bevolking gaat. Het is een ramp voor de mensen die zijn omgekomen, maar ook voor de toegankelijkheid daar naartoe. Er wordt nog steeds gezocht en de reddingsoperaties gaan door. Dit was het belangrijkste nieuws. Wij zijn er maandag weer. Ik hoop u ook. Dan hebben we weer meer nieuws. En ik hoop dat u dan weer kijkt. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.